Minister Bronto Sommaharju van Binnenlandse Zaken heeft vanmorgen twee projecten opgeleverd van het Centraal Bureau voor Burgerzaken, CBB. Het gaat in deze om de validatie van het CBA-bestand en de versoepeling van het proces tot verbetering van de akten van de burgerlijke stand. De bewindsman geeft aan dat het CBB de instantie is die belast is met het registreren, beheren en bewaren van persoonsgegevens binnen Suriname en daarbuiten. Om de dienstverlening te verbeteren van het CBB is het van belang om betrouwbare informatie uit de bevolkingsadministratie zo snel, veilig en efficiënt mogelijk ter beschikking te stellen aan de burger. Om hieraan te voldoen is het belangrijk om documenten en processen van het CBB verder te digitaliseren, te automatiseren en waar nodig te optimaliseren. Dit kunnen we doen door de gevalideerde en ontbrekende gegevens uit de geboorteregister van de burgerlijke stand centraal beschikbaar te stellen. Validatie houdt in het vergelijken van de persoonsgegevens uit de centrale bevolkingsadministratie met de geboorteregisters van de burgerlijke stand. Bij geconstateerde verschillen met het CBA-bestand en de geboorteregisters wordt er een toelichting geplaatst. Naast het valideren wordt ook de ontbrekende persoongegevens aangevuld. Het project zal onder andere ook dienen ter ondersteuning van andere projecten die digitaal zaken afhandelen, zegt Sommaharju. Voor onder andere project e-registry, project e-paspoorten en project e-ID. Als mede het digitaal uitgeven van de diverse akten uit de registers van de burgerlijke stand. Het validatieproject zal absoluut een zeer positieve bijdrage leveren aan het beleid van het ministerie van Binnenlandse Zaken, het Wokinkatori-beleid. Met de aanname van de wet 16 maart 2022 in zaken nadere wijziging van het Surinaams burgerlijke wetboek, inhoudende wijziging artikel 63 bis en 67a, is de procedure tot verbetering van de akten van de registers voor de burgerlijke stand vergemakkelijk, welke een zeer groot voordeel heeft voor de samenleving. Burgers die een fout, dan wel onvolkomenheid hebben in hun akte, kunnen de akte snel en makkelijker laten verbeteren door de bewaarder der register of door de directeur van het CBB. Dit zal in het vervolg zorgen voor een efficiëntere en vlottere afhandeling, met als resultaat dat de dienstverlening naar de samenleving ook efficiënter zal geschieden, besluit de minister.